Een soort kennis over oude ambachten dreigen te verdwijnen. De Leeuwarder Historische Vereniging Aad Levert had speciale aandacht voor dit immaterieel en cultureel erfgoed. En portretteerde Treije Ljouwerter handwerksleur. Ze vertellen over haar passie, handwerk en vakmanschap. Het meditatieve van, nou, laten we zeggen, 180 keer dezelfde handeling dan als een twakkelwiers instrument heeft, maar 3 registers. Dan moest honderden keren dezelfde bewerking dan. En dan rakkest in een bepaalde flow, een bepaalde trance. En dat is een heerlijk gevoel. Iets maken wat je zelf mooi vindt en wat een ander ook nog mooi vindt, dan is het helemaal leuk. Maar dat is zeker een passie. Want mooie dingen maken, dat is wat iedereen eigenlijk wel wil. En als het dan lukt en je bent zelf ook tevreden erover, dan is het perfect. Je moet het gevoel hebben, je moet één worden met materiaal. En het is heel makkelijk om daarover te praten, maar dat is niet zo makkelijk. Ik heb weer wel mensen gehad die ik moest het leren, het messensliepen leren. Dan zie ik na een half uur al dat hij het wordt of niet wordt. Dat is zo. Ik bedoel, je ziet hoe ze de handelingen pakken, hoe het gereedschap in de handen is. En dan kunnen ze het niet, hè? Kijk, je hebt zilversmeden en goudsmeden. Een goudsmid is iemand die sieraden maakt. Ja, dat kan van goud en van zilver zijn. En een zilversmid is iemand die groot werk maakt. Zilver en goud is natuurlijk een prachtig voorbeeld van recycle-industrie. Goud of zilver gooi je nooit weg. Dat spaar je op, dat lever je in. Het wordt weer omgesmolten en daar worden weer nieuwe dingen van gemaakt. Dus het kan best zijn dat jij een ring om hebt van goud of van zilver die misschien wel een paar 100 jaar oud is, wat het zilver of goud betreft. Ik hou wel van materiaal weghalen in plaats van toevoegen. Dus dat je met een stuk begint en dat je daar delen van weghaalt en dan de juiste vorm overhoudt. Dat spreekt me wel aan. Dus beeldhouden had me ook wel leuk geleken. Maar in het sieradenvak kun je ook in wezen met een groot stuk beginnen en daar dingen uit weg te halen in plaats van toe te voegen. Ja, kun je ook je vorm bereiken. En dat maakt het ook wel spannend, want je weet nooit precies. Als je te veel weghaalt, dan ben je al te ver. Ja, dus dan kun je weer overnieuw beginnen. Ik moet nu de prijs maken voor het Lied Internationaal. Dus dat is het Songfestival voor minderheidstalen in Europa. En die hebben elk jaar een finale. En dit jaar is die geloof ik in Italië. En daar maak ik de prijs voor. Dus het logo van hun, dat is een zingende vogel. Die maak ik in zilver. En daarop heb ik de kop en de staart van koper gemaakt. Zodat je toch een mooi contrast krijgt tussen 2 kleuren metaal. Dat is wel het leuke van een ambacht. Het is natuurlijk een heel breed vak, maar daarbinnen heb je zoveel verschillende mogelijkheden.
En het een ligt je wel of meer dan het andere. En daar kom je in de loop van de jaren kom je wel achter wat je het beste ligt. Ik zit sinds 1978 ook in het vak. Dus ik ben gelijk na mijn stage ben ik voor mezelf begonnen. Dat is nu 33 jaar bijna. In die tijd waren er ook geen banen. Dus het was ook min of meer een gedwongen keuze. En het leek me ook wel leuk. Alleen, ja, dan heb je je atelier geopend en dan zit je... Ja, dan komt er niemand. Heel langzaam proberen we publiciteit te maken en daarnaast allerlei baantjes. Om toch een beetje wat inkomen te krijgen. En zo is het een beetje gegroeid. De ergste keer die ik gesneden heb, dat was in Arnhem. Toen had ik een papiermes van een meter. Dus dat had ik op tafel liggen, maar dat stak een eindje over. Dus ik loop er zo langs. En dan zie ik ineens bloed uit mijn staf weer wegkomen. Dus ik hou een handdoek eromheen. Dan ben ik naar het ziekenhuis lopen. Dus dan ben ik direct geholpen. Dan had ik een vleeswond. Ik had geluk. Nou, dat heeft eventjes hecht. En de smiddag was ik weer aan het werk. Ik sliep vanaf 73 helemaal volledig. Maar ik sliep al veel eerder. Ja, in grootste zin van het woord. Alles wat scherp moet worden, dat kan wij je scherp maken. Ik krijg hem met een tandarts. Ik slijp het per tand. Een hardmetaalzaag, daar gaat de tand. Er zijn de zagen bij met 129 tand, met 100 tand, 48 tand, 18 tand. Ik ben ook met 6 tand. Had ik door al die jaren heen. Nou, dan heb ik duizenden tanden gesleept. De hoofdstroom is op het moment is het de voedingssector. Ik werk een hele hoop voor groentesnijs en slagerij. Ik heb 2 hele grote klanten en gelukkig ook een hele hoop kleintjes. Het tijdperk van de bouw is momenteel, dat lijkt op een kont. Maar er staat tegenover de ZZP'ers die voor zelf begonnen binnen, die jongens zetten allemaal druk. Je moet je best op je werk doen. Dus je bent geconcentreerd bezig met je werk, want je wilt zo goed mogelijk afleveren. Je moet een tevreden klant hebben. Een tevreden klant komt terug. Iemand die ontevreden is niet. Hey? En ik ben wel een beetje trots. Zolang ik werk, heb ik ook klanten. Hetzelfde. In de wat lettere Franse stijl die ik hoofdzakelijk bouw, daar wordt de kostmaker van linehout, het stemblok van iekenhout, het jongblad van viehtehout, de kammen van kersenhout, toetsbeleg van ebbenhout, woppentoetsen van parrahout. Als ik een Italiaans klaversymbol bouw, daar zit dan cipressenhout in bijvoorbeeld, of cederhout. Ben ik van instrumenten die worden helemaal van nutenhout gebouwd. Er heeft verschillende stijlen klaversymbels. Er heeft een petit Franse stijl, er heeft een wat lettere Franse stijl, er heeft een Italiaanse stijl. Ik heb petit en wat letter. Nou, al die stijlen die dicteren wel een bepaalde opbouw. Maar het houtworst broest bepaalt uiteindelijk de dikte van het materiaal was daarin stopperst.
wat essentieel is in het bouwen, dat is dat het op de oude manier dost. Dat is al die oude processen terugrinst. Een hele riegel instrumenten moest bestuderen en dan juist er een bepaalde structuur in. Die bouwers vroeger die experimenteerden natuurlijk ik wel en er moest een beetje terug in zijn. Nou, daar begint het mij terug die te verplaatsen in een antieke bouwer. En dan moest gebruik maken van de materialen die zij ik broekten. En als het even kan, moest die materialen ik op dezelfde manier bewerken. En natuurlijk broek ik niet machines, want ik heb net een aantal mensen die voor mij planken schaven. En als die planken dan kleer binnen, dat ik daar dan verder mijn werkje ken. Dat je vroeger was. Maar ik heb mijn knechten, zeg maar, die staan hier om je heen. Bepaalde dingen kerst ik wel machinaal dan, maar bepaalde dingen die moest dus absoluut net machinaal doen, want dat heeft invloed op de klank. Als de jongblad bijvoorbeeld met de hand schaafst, dan krijg je er een orenklank van dan wanneer als dat squorres met een squormachine bijvoorbeeld. Dus een keuze maakt je wat mij nog machinaal en wat moet met de hand. Dat is dus ook heel belangrijk. Ik heb orgel gestudeerd en klaversymbol en ik heb een instrument nodig om te studeren. En ik heb geen geld om een kant-en-klaar instrument te kopen. Dus ik heb een bouwpakket gekocht. En dat wordt mooi. Bij dat bouwpakket moest ik nog een hele soort dingen zelf doen. De wanden die wien wel kleren, de kromme wand die wel boegt. Dus dat koest haar in elkaar linemen. Maar het jongblad bijvoorbeeld, dat wie een vrij dikke plaat. Al die strookjes hout die wie wat in elkaar onliemt. Maar ik moest het zelf op dikte maatje en dat fascineerde me zo verschrikkelijk. En toen waren er 2 studenten die mij vregen of ik voor hun zo'n instrument bouw, hoe ik zo'n bouwpakket. Nou, dat heb ik dient en toen woe ik los. Ik heb geen eindexamen gedaan, omdat ik van school gestuurd werd. Daardoor had ik niet zoveel keuze om een opleiding te doen. En ik was altijd wel bezig met wat dingen te prutsen thuis, wat timmeren en wat met ijzerdraad. En toen is mijn moeder op het idee gekomen om naar die school te gaan. Ik ben in Schoonhoven op school gegaan, dus dat is de vakschool voor goud- en zilversmeden. Ik ben begonnen in 1961 met een timmerzaak. Maar omdat je zelf machinerieën hebt, dan moet je zelf je gereedschap slijpen. Dus ik sleep zelf al de vlakbankbeitels en de lintzagen. Dat was het eerste wat ik toen aanschafte voor eigen gebruik. Nou, en dan begin je ook voor anderen. Dan komen mensen bij je in de werkplaats. Oh, sliep jou? Ja, wil je ook voor mij sliepen? Nou, zo is het eigenlijk begonnen. Tot ziens hoor. Tot ziens. Ik zeg goedemorgen. Goedemorgen, Postma. Spulletjes klaar? Ja, spulletjes zijn klaar. En die voor jou. Dankjewel. En dan is deze voor de waars. Geld is een gebruiksvoorwerp. Je kan er maar 1 keer zat eten vandaag. Hè? Als je belust wordt op geld, dan ga je werken voor het geld. Nee, dat is hier de bedoeling. Ik ben tevreden. Het is toch iets wat je krijgt, wat niet scherp is. En je levert het af dat het scherp is. En de mensen die hebben het gebruikt en dan komen met de duim omhoog. Dat is de voldoening. Dat is de kick. Je ziet aan de vonk van het materiaal wat je hebt, hoe zwaar het materiaal is, hoe hard het materiaal is. Hoe lichter als de vonk is, de ster,
meer koolstof erin zit. En veel koolstof in het materiaal betekent dat het materiaal niet zo goed is. Hoe donkerder de streep is, hoe beter en harder het staal is. Dat is nou een gegeven. Ik besta dus dit jaar 50 jaar als ondernemer. Dat is toch een jubileum wat voor jezelf, dat is toch een mijlpaal. We hebben nou tegenwoordig dure messen. Sabatier, Global, en Van Henkel, dat binnen eigenlijk de messen. Sabatier, maar ja, die moet ook slepen worden, die wordt ook bot. Ja, dat is nou een keer zo en daar ben ik daarvoor. Goedemorgen, Zip. Kan het nog geslepen worden? Ja, het is er wel aan toe, hè? Nou, dat is dinsdag wel weer klaar. Tot dinsdag. Ja, tot dinsdag. Hoi. Je werken met spul wat bot is, dat maakt je scherp. Dat is gevaarlijk. Ja, ik heb het allemaal nog zitten, maar ik snij me wel geregeld. Kijk, geregeld, ja. Ja, ik sliep ook ronde platen, en dat is voor de aardappelindustrie. En dat is een cirkelmes. En nou, de braam maar afhalen moet. En dan draait die plaat, heb ik zo vast. En soms vreet hij de mouw van de stofjas op. Dat is heel scherp, want hoe gladder als de snee gemaakt wordt van de aardappel, hoe minder vocht dat hij verliest. Dus dat is eigenlijk de kunst, om die messen zo te sliepen dat het zo glad mogelijk en zo weinig mogelijk schade maakt aan de aardappel. En dat kan ik vrij goed doen. Achter praten ze niet meer, want daar ben ik aan mijn werk. De mensen die hier komen, die de bedoeling voor de toonbank. Een enkeling loopt door. No? Want ik hoor niet altijd alles. Maar ze maken me niet aan het schrikken. Want dat heb ik altijd verteld. Als je aan het werk bent en er staat iemand achter je, ja, dan schrik je. En wat je dan doet, weet je niet. Dat is voor een groentesnijder in Sint-Anna. Die doen helemaal niet als groentesnijder. Ik moet ze slijpen, dan moet ik ze afbramen, dan moet ik ze weer schoonmaken met reukloze en smaakloze olie. En dat moet voldoen aan de wet voor de etenswaar. En dan moet het inpakt worden. Ja, allemaal in vetvrij papier. Ja, er zit wel wat werk in. Kijk, als ik wat slepen heb en het is hartstikke scherp, dan ben je toch trots. Hey, als ik een mes slepen heb, dan controleer ik me ook altijd nog. En ik maak niks uit wat. Hey, want ik sliep zoveel messen, maar toch pak ik dan weer zo'n stukje papier. Even het mes erop zetten, dat die zelf erin zakt. Controle op jezelf. Want je wil het steeds goed doen. Je wil eigenlijk perfect wezen, maar dat kan je niet. Het is een koffie en glaasje ik wel, hè? Ja, joh. Ja. Ja, nou, ik kreeg een kunstenaar, hè? Die man die wou even betalen, maar dat kan dan niet met een pinnen. Nou, we kennen hier niet pinnen. Had hij de kassa daarvoor niet lezen? Nee, had hij niet lezen. Hij had het verleden week gebracht en had hij dat niet lezen. Nee. Dus die man dan, ik kom hier van de week wel weer en dan betaal ik het wel even. Nog later. Ja. Dat moet toch kennen, nou? Ja, dan ben je goed van vertrouwen altijd, hè? Dan hoor je toch te weten. Ja. Kom je ook wel eens met op een koffie? Jawel, maar ik ben nou aan de koffie. Ja. Nou, tot straks, hè? Ja, hoi. Hoi. Je wilde eigenlijk een beetje een wat stoere ring. Ja, zilver. Met een mooie grote steen. Een steen. Even kijken. Een brede band maken. En dan hier bovenop een buis van goud bijvoorbeeld. Ja, dat je toch iets van goud erin hebt. En dan zou je hier de steen in krijgen. Dus dan is dit zeg maar het gouden gedeelte. Oké. Dan wordt dit de steen. Bijvoorbeeld een citrien of wat je wil. Een mooie facetsteen. En het is vrij is massief. Ja, dat is een mooie stevige, dikke ring. Hè? Dus een beetje dit idee. En je vind hebt het een mooi. tijdloze, stoere ring.
Je bent in wezen als goudsmid hier, ben je hoofdzakelijk allrounder. Zeker als je alleen werkt. En dat gaat van reparaties tot nieuw werk. Ja, dat is het. Om toch je hoofd boven water te houden, moet je van alle markten een beetje thuis zijn. Ja, sommige dingen zijn kunst. Dus wanneer je experimenteert met materiaal, unieke vormen maakt of ontwerpen maakt, dan is het in mijn optiek is het kunst. Als je seriematig werkt of dingen namaakt of wat dan ook, of dingen die op bestaan aanpast, dan is het toegepaste kunst of ambachtswerk, hoe je het wil noemen. Maar er zit wel degelijk het kunstaspect aan. Dat is toch het ontwerp, dat je iets nieuws maakt wat nog niet eerder gemaakt is. Ik denk dat ik op de kunstacademie wel heb leren kijken ook. Kijk eens naar hoe een vorm loopt, hoe een lijn loopt. Waarom is, als je een vorm ziet, zeg van nou, dat vind ik niet mooi. En waarom als je die lijn net een millimeter of de andere kant op zit, klopt het wel. En dat is toch een kwestie vaak van kijken en daar gevoel voor krijgen van. En dat is iets wat ook in sieraden vooral belangrijk is, dat de vorm klopt. Dus je werkt vanuit materiaal. Toch, je denkt ook, wat kan het materiaal? En wat kan ik daarmee doen? Hoe kan ik het vormen? Hoe kan ik het bewerken of verwerken? De ring is gemaakt van zilver. Eerste gehalte zilver, ruim 90% zilver. En de kop, de setting, is gemaakt van 14 karaat goud. Hij moet een beetje rechter nog. Hij moet rechter. Dit is het. Ja. Inderdaad 80 centimeter van het eind. Ja. Zullen we nog een keer? Ja, en straks is die langer, hè? Oh nee, maar dan... Is je langer? Nou moet je hoger. Echt heel hoog. Nog hoger. Ja, dus het karretje moet weg. Ja. Dit is het. Op een van de dag dan haal ik die planken eruit. En dan is er zacht genoeg om op een mal te spannen. En nou, dat is een heel avontuur. Want als dat net snel doet, dan is die planken weer zo oud geworden dat ik brekken kan. Daar heb ik hulp bij nodig. Ietsje hoger nog. Mijn vrouw en mijn zoon vaak. Oké, Sylvius. Ja, het moet hij niet een keer goed. Kerst net opnieuw beginnen. Kerst hem net weer omstopje in die stoomkisten, want dat is de eerste kromming die hij zal maken, dus krijgt hem er niet meer in. En hij moet ik rug op de mal komen, want dan heeft er een rare torsie in. Ja? Nee, dat komt even krek. Hij zit er scheef op, maar die corrigeren we wel. Oh ja, nou mag je buigen. Goed zo. Buig me door. Ja, buig me door. Dat is een prachtig leven, ja. Ik zoek net oors wollen. Het bietelkoor ik moet altijd verschrikkelijk voorzichtig met mijn handen wezen. Nou, ik moet soms hele zwiere dingen doen. Zwierhout. Er zijn eikenhouten platen bij. Nou, die zijn 4 centimeter dik. En 50 centimeter breed en dan 3 meter lang. Die moet ik dan door de machine zelje. En dan heb ik een paar dagen later een concert bijvoorbeeld. Nou, dat bietelkoor. Het voetelkoor ik. Want ik bouw als speler. Ik bouw vanuit de ervaring die ik als speler heb. Een instrument moet gewoon lekker villen. En het moet los in zijn veld zitten. En het moet die dwingen om op een bepaalde manier muziek te maken. Ik ben de veren aan het prepareren die ik broeken zal om de plektra van te maken. Dit is een meeuwenveer. En die zie ik langs de zeediek.
De buurbouwers die zetten hun prijzen op het internet. Dat doe ik net. Ik wil dat mensen bij mij komen zonder dat ze weten wat het kost. Dan weet ik zeker dat ze bij mij komen omdat ze een instrument gehad hebben en zo'n instrument keepje willen. En voor die mensen wil ik bouwen. Normaal sprutsen zit ik op een gemiddelde van zo'n 2 instrumenten per jaar. Moa's 3 uur studeer en ik in de rest van de dag naar de werkplaats. Dan kan ik 2 tot 3 instrumenten per jaar bouwen. Ik lees lezen op een reclamebord als er een VW Golf cabriolet verkeepje kest. Nou, ik denk dat ik een hier of tolen weer. Dat ik een leraar hier die hier thuis een klaversymbol staat, een pedaalklaversymbol en hele enthousiaste, bevlogen muzikus. Ja, die nam mij mee naar zijn huis en die speelde daarop. En ik speelde daar ook op en toen weet ik nog dat er knapte iets of zo. Dat ik dacht van, dit is het, dit is het. Dat heeft me nooit wel loslaten. Het zilversmeden komt niet zoveel meer voor. Er zit heel veel tijd in. Dus ik doe het als hobby voor exposities of zo nu en dan een opdracht. Maar dat vak wordt toch minder. Dit stopt, ja. Ik heb een zoon, die had hier 2 jaar bij me gewerkt. En die zei, pa, dit is niet. Nou, wat moet je dan? Moet je dan zeggen van, dan moest het worden? Nee, hij moet gelukkig wezen. Ik was wel teleurgesteld, maar dat was maar even. Vijf keer ook heb ik een vraag gekregen wat mensen bij mij in de leer mochten. En toen wie ik er net aan en toen heb ik dat afwezen. Ik zou het nou net meer afwezen, ik zou dat nou wel op ingaan. Maar voor diezelf is het jammer dat de dingen die staan ontdekt of de dingen die belangrijk vies, dat dat net in kwijt kerst.